In Hertel-Exel zijn kinderen koning. Daar is nu een nieuw bewijs van. In de Vlierbessenstraat pronkt een nieuw speeltuig, één van de 6 projecten in Bosland. Dit is een eerste speeltuintje dat past in een groen speelweefsel dat veel breder gaat en dat een 6 tot 7-tal speeltuintjes over het hele grondgebied van onze gemeente zal beslaan. En op die manier brengen we eigenlijk Bosland tot in de haarvaten van onze gemeente, tot in de buurten. En kunnen we de kinderen laten genieten van de natuur en de waarde van de natuur. De belangstelling die wij bij kinderen willen meebrengen voor de natuur zal er zeker door groeien. Dus ook wel kindvriendelijk en ook avontuurlijk. Dus wat wil te zeggen, er wordt met boomstronken gewerkt waar kinderen moeten overlopen. De schuif af gaat ook nog veranderd worden in welke... Ik denk dat het een houten schuif af wordt, maar dan moet ik het antwoord schuldig blijven. Dus er worden nog dingen gebruikt uit het bosland, zodanig dat het bosland vooral gewoon tot aan je voordeur komt. Spelen en ravotten in het Limburgse groen wordt op deze manier helemaal doorgetrokken tot in de woonkern. Kinderen genieten van het bouwen van kampen, kinderen genieten van tussen struiken door te lopen, door naar insectjes te zoeken. Dat is eigenlijk het eigene waar we sinds oudsher waar we mee bezig zijn geweest. En dat terugbrengen, dat gevoel terugbrengen bij de kinderen, dat is eigenlijk een van de doelstellingen van dit project. En genieten, dat doen ze. De Barry is erbij gekomen en al de speeltuig, zo van de houten dingen allemaal. Er is ook iets in voor als het even regent, dan kun je erin schuilen en dan kun je daar nadien terug gaan spelen. En ik vind de schommels ook heel leuk en de nieuwe bomen, stronken die er zijn gekomen.